En Jan met de pet zwoeg maar voor zijn bestaan. Steeds zwaardere lasten moet hij ondergaan. Zijn plichten voldoen, dat gebeurt vaak met pijn. Maar Jan met de pet, nee, die krijg je niet klein. Je hoort in debatten hoe of het wel moet. Het wordt wel geregeld, maar vaak minder goed. Veel geld moet er komen, daar weten ze van. Steeds meer uit de beurs van de werkende man. Ideeën worden voorgelegd. De buikriem moet strakker, dat wordt ons gezegd. En Jan met de pet zwoeg maar voor zijn bestaan. Steeds zwaardere lasten moet hij ondergaan. Zijn plicht